De kapitein en 4 bemanningsleden worden aangeklaagd voor moord. Kort na de ramp om 22:30 gisteravond probeerden tientallen schepen om mensen te redden. Er werden lichtkogels afgevuurd om beter te kunnen zoeken. Omdat het schip binnen enkele minuten kapseisde, konden de meeste reddingsboten niet meer te water worden gelaten. Er ontstond grote paniek. In het water springen was het enige dat passagiers en bemanning konden doen. Hoge golven en windkracht 8 bemoeilijkten de reddingsoperatie. Maar vanochtend bleek dat de meeste opvarenden toch zijn gered. Volgens overlevenden was een helderrol weggelegd voor de bemanning van vissersboten die in de buurt waren. Ook helikopters van de Britse marine haalden tientallen schipbreukelingen uit zee. In het ziekenhuis van het eiland zijn veel gewonden binnengebracht. Familieleden rouwen om de slachtoffers. De oorzaak van de ramp staat nog niet vast, maar de Griekse minister van Justitie spreekt van criminele nalatigheid van de bemanning.